Het is lente. Krokussen, sneeuwklokjes, dartelende vogeltjes en de ontluikende liefde. We lezen vandaag een van de oudste Nederlandse teksten ooit gevonden. Schrijver onbekend. De lente doet de natuur ontwaken uit de winterslaap. Ook de mensen komen met geknepen ogen uit hun cv-verwarmde holen in de eerste ijle lentezon. En zijn de mensen eenmaal buiten, dan ontbranden daar, aangemoedigd door de zon, de eerste verliefdheden. Maar dan begint het gedonder pas echt. Liefde is prachtig, maar doet ook pijn. Is zij of hij wel op mij? Valt het niet tegen? Zal het altijd wel zo mooi blijven als het nu tussen ons is? Is het gras aan de andere kant van de heuvel niet groener? Het aardige is dat over dit soort dilemma's al duizenden jaren geschreven wordt. Zelfs een van de eerste Nederlandse tekstjes die ooit gevonden zijn, gaat over de liefde. In de 11e eeuw, 1000 jaar geleden, was er een man bezig een Latijnse tekst over te schrijven. En hij wilde even zijn pen uitproberen waarschijnlijk en krabbelde in zijn eigen taal, Nederlands, een versje op papier. Iets wat hij blijkbaar in het hoofd had zitten, wat hem bezig hield. En hij schreef: hebben alle vogela nestas begonnen, hinaze ik en daartoe. Wat ubieden we nu? Het is wat oud-Nederlands, dus je zult het wel niet meteen verstaan of kunnen lezen. Maar er staat: hebben alle vogels nesten begonnen, behalve ik en jij. Waarop wachten we nu? Prachtig. Alle vogels wel nestjes, maar waarom wij niet? Het mooie aan vergelijkingen die zijn ontleend aan de natuur is dat ze altijd geldig zijn. Daarom worden ze ook zo vaak gebruikt in literatuur. Ik acht uw kuis als verse sneeuw, maar ook in de politiek. Deze oorlog kost ons bloed, zweet en tranen. Ook over 1000 jaar, als we ons inmiddels op ruimteschepen verplaatsen, kennen we nog steeds dat soort natuurlijke processen. En ook nog steeds die vogeltjes die hun nestjes bouwen, waarna we dan zelf nog steeds verlangend kunnen uitzien. Het is mooi eigenlijk dat een van de eerste zinnetjes in het Nederlands niet over oorlogen gaan of over belasting heffen of handelscontracten sluiten, maar bestaat uit een argeloos zinnetje over de liefde. Hebben alle vogels hun nestjes begonnen, behalve ik en jij? Waar wachten we nog op? Best een mooie openingszin trouwens als je iemand wil versieren. Goeie pick-up line. Hoe dan ook, overwegingen voor de lente. Van 1000 jaar oud. Ik wens u een vrijzinnige week.